Ja, de man die hier een bepaalde uitstraling, iedereen rond ik voor hem. Ik heb nooit een van het personeel gehad die de man het mocht op een of andere manier. Hij werd in de krant nog wel afspelen, een of andere eigenlijk een vent uit een buitenland was. Maar het was een heel aardige kerel. En hij was vaak de Turk genoemd. En wij zijn doe ik nog net zo gewend aan vreemdelingen en bijwoners. Dat wij vonden dat wat vreemd. Gewoon duidelijk opletten. En niet te veel direct ja zeggen of zo. Ja. Want gaf je hem één vinger dan... Ja, en dan de hele hand.